Yes! Woehoe! Dat is toch schandalig? Ik snap wel dat hij hem afgekeurd heeft. Maar... Ja, hij is nu nog heet. Oh. Ja. Even kijken. Hier. Zo. Dit is best zwaar voor je nek, dit. Dan kan je je hoofd op leggen. Jee, er komt geen troep meer uit. Nee. Doen we het ook ergens voor, hè? Ja, zeker ja.